de volgende twee sprekers uitnodigen. Dat is Marjan Boltink van de Hoogheemraadschap Stichtse Rijnlanden. Je mag alvast het podium opkomen. Je doet veel aan crisisbeheersing. En ik was eigenlijk benieuwd, je hebt aan de Landbouwuniversiteit in Wageningen gestudeerd. Ben je een beetje tevreden met de uitslag van gisteren? Ik heb er nog niet zo heel lang naar gekeken. Maar ik was al blij met het feit dat er veel mensen gaan stemmen. Okay, en sowieso ook de waterschappen. Altijd goed. Ja, helemaal goed. En zij wordt vandaag gepartnerd door Bart Vonk van Rijkswaterstaat. Coördinerend adviseur Waterkeren. Want hebben we toch mooie namen bij Rijkswaterstaat. Ja, ingenieur weg- en waterbouw. Dus we hebben vandaag een hoop mensen die echt gewoon inhoudelijk van het vak van alles afweten. Jullie zijn naar Mississippi geweest om het over een hoogwatergolf al daar te hebben. En jullie gaan ons het komende kwartier ongeveer vertellen over hoe dat was. Dus de vloer is aan jullie. Okay. Nou, ik zal het spits afbijten. We kregen twee weken geleden op een dinsdagavond een mailtje uit Amerika. Van jongens, er is een hoogwater aan het aankomen. Jullie zijn welkom om te komen kijken. Is een beetje out of the blue, maar toch ook weer niet. Want dit hebben wij 3 jaar geleden in het Levee Safety Partnership tussen Environment Agency en United States Army Corps al voorbereid. We hebben met elkaar besproken van wat is kennis, hoe bouw je ervaring op en kunnen we elkaar daarbij helpen. En het was ook niet onverwachts omdat we in Nederland al met de samenwerking crisis, expertise, waterkeringen zeggen van elk waterschap en elke Rijkswaterstaat dienst voor zich gaat het niet redden. We moeten gaan samenwerken, we moeten gewoon teams gaan bouwen die met elkaar ervaring en vaardigheid gaat opbouwen. Dus eigenlijk al wat voorbereid, maar dan toch probeer maar op een belletje op dinsdagavond en dan zondagochtend met zo'n geweldig team op Schiphol te staan te vertrekken. Wat we hier zien, nou zelf staat er Frank Jansen van Waterschap Drents Overijssel Delta. Anko van de Heuvel Rijkswaterstaat gebukt ervoor. Raymond de Landmeter van Noorderkwartier. Wijnand Evers van Waterschap Drents Overijssel Delta. Marjan naast me, die gaat zo direct vertellen wat we buiten hebben ervaren daar. En Roald van Gameren, ook van Noorderkwartier. Een team van zowel inspecteurs als crisismanagers, als dijkengineers. We hebben uiteindelijk dit team ook weer in 2 teams uitgesplitst. 1 team die de emergency rooms ging observeren en 1 team die vooral buiten op de dijk ging meekijken. Mississippi is in Tennessee. Die pointer, hoe werkt dat? Dat is hier. Lijkt een heel klein dingetje, maar het is echt 10 keer zo groot als Nederland. Hè? Dus alles wat je daar ziet is gewoon veel groter dan ons. Maar al het water hier vandaan, het hele catchment area gaat hier uiteindelijk doorheen naar Noord-Orleans. Dit is hoe de Mississippi daar uitzag. Normaal een rivier van ongeveer 1 kilometer breed. Toen wij er waren, 6 kilometer breed. Dus je ziet de overkant niet eens. En de spoorlijnen lopen er gewoon. Hier loopt ergens een spoorlijn, die loopt er gewoon dwars door die rivier heen. Door het hoge water. Waarom zijn we dit gaan doen? In Nederland hebben we gewoon waterveiligheid. Een enorme kleine kans dat het gebeurt. We hebben een heel hoog veiligheidsniveau. Maar als het fout gaat, enorme gevolgen. En dat tabelletje eronder is een beetje hoe we als Rijkswaterstaat naar onze kennis kijken. Zeg nou, de I-kant van kennis, de kaders, prima. Maar ervaring en vaardigheid opbouwen is heel erg moeilijk. En toen we dat met de Engelsen en Amerikanen deelden, kwamen ze eigenlijk tot hetzelfde beeld. Ze gebruiken ongeveer deze formule. Je moet constant een Olympisch niveau getraind crisisteam hebben. Want als het fout gaat, moeten we echt weten wat we doen. En internationaal samenwerken, dat zit dus in dat Levee Safety Partnership. Dat biedt kans om dat te doen. Engeland en Amerika hebben vergelijkbare cultuur, vergelijkbare aanpak, vergelijkbare keringen. En we hebben met elkaar het Incident Observation Protocol afgesproken, waarin we eigenlijk een set gedragsregels hebben van je komt om te observeren, niet om te helpen, niet om te adviseren. Dus het is not bring in the Dutch, maar het is leren van je collega's. En dat Incident Observation Protocol effent het pad daarvoor. Nou, wat gebeurt er? Zo'n belletje. Dit is heel snel, dinsdagavond 26 februari, Alex Roos krijgt van onze partner in Amerika, Tammy Conforti, berichtje, jullie zijn welkom, we krijgen op 2 na hoogste afvoer op de Mississippi. Nou, kijk meteen op het internet, zie je het kaartje erboven, die paarse bolletjes, dat is eigenlijk het extreme water wat daar verwacht wordt. Kom kijken in Mississippi Valley of Memphis. Woensdag hadden we toevallig, kwamen we bij elkaar, meteen een team gevormd, allemaal mensen die enthousiast zijn, dit gaan we doen. Regel maar tickets. Ik mag zeggen, hele dure tickets, want we begonnen allemaal gelijkertijd te boeken en die prijs schoot omhoog.
Nou, dan moet je bij RWS zijn waar een systeem alleen maar via een computer geregeld kan worden. Woensdagavond deed hij het niet meer, dus ik mocht donderdagochtend. En de ticket was gewoon, schrik niet, 2000 euro duurder dan woensdagavond. Waarschijnlijk hebben we elkaar gek zitten te maken door gelijkertijd te boeken. Regel maar je ESTA. We wilden eigenlijk op zaterdag weg, maar op een gegeven moment zagen we gewoon in dat het risico dat we geen ESTA zouden hebben te groot was. Dus zijn we zondag weggegaan. Dat is ook maar een keuze die je moet maken. Programma maken, meteen delen met de Amerikanen. En wat mij toen opviel was dat de Amerikanen zelf razend enthousiast waren. Want wij denken, wij mogen dankbaar zijn, we komen kijken. Maar ze hadden meteen een programma terug, ze hadden vragen voor ons. Echt gewoon, het was echt een gezamenlijk gevoel van begin af aan. Nou, zondagochtend vertrokken we dus vanaf Schiphol. Wat we ook hebben gedaan aan hun, we wilden ook iets teruggeven. Zeggen, we willen eigenlijk, zouden die op prijs stellen als we op de laatste dag het teruggeven wat we hebben ervaren. En dat doen we normaal in een Levy Safety Partnership met een SWOT-analyse, Strengths, Weaknesses, Opportunities, Threats. En in de LSP doen we het altijd scherp. We zeggen gewoon de waarheid tegen elkaar. Dus ik zeg ook tegen onze collega's van Amerika, willen jullie dat ook? Ja, doe maar. Nou, toen hebben we deze tabel gemaakt en er zat één ding die we er niet in hebben gezet. Dat was namelijk Health and Security. We zijn daar op een werf geweest waar we onder een boot door zijn gelopen zonder de helm op hoefden. Dus dat zeiden ze, nou, doe het toch maar niet zo scherp. Haal dat er maar vanaf. Maar grofweg, dit is de tabel hoe zij ook in een emergency room werken. Ze kijken altijd, wat is de afgelopen 24 uur gebeurd? Wat gaat de komende 24 uur gebeuren? Welke maatregelen hebben we getroffen? En wat zijn met zijn concern? Dus we proberen dat een beetje in te doen. Wat hebben we de laatste 4 dagen gezien? Enorm enthousiast en professioneel team daar. Echt, die mannen die werken en vrouwen werken 12 uur op, 12 uur af. Aan één stuk door, maar echt hele professionele mensen. Ze waren in controle. In 2011 waren ze dat niet. Nu waren ze echt in 7 jaar, hebben ze zoveel verbeterd als ze in controle waren. Dat Englink, wat ik vet heb gedrukt, dat is een soort systeem waar ze ook een human resource aan kunnen koppelen. Ze kunnen heel snel uit heel Amerika teams samenstellen om hen te helpen. Dat was echt geweldig om te zien. Wat wij dus willen doen, we hebben beloofd, we gaan hier het verhaal vertellen. We gaan ook naar Telford, naar de Vlot & Coast, gaan het verhaal ook vertellen. En de Think Big, dat hebben we van die Engels geleerd. Think Big, Act Early, Be Visible. Dat doen ze daar. Ze denken meteen in grootse oplossingen en dat is heel erg effectief. Wat we hun to consider hebben meegegeven is hun relief wells. Ze vertrouwen volledig op die ontlastingsbronnen. Die staan om de 50 meter achter die dijk. Die doen het geweldig. Ze spuiten water, geen zand. Maar ze zeggen zelf ook, we weten niet hoe betrouwbaar het is. De betrouwbaarheid over 5 jaar of over 10 jaar is voor ons ook een punt van zorg. Dat hebben we dus wel teruggegeven, want vertrouw daar niet al te veel op. En ze hebben shifts van 12 uur op, 12 uur af voor 30 dagen. En let wel, na 30 dagen mogen ze 24 uur uitrusten. Nou, wij denken van, heb je dan je crisisorganisatie wel in een goede conditie? Toen we dit vertelden, en ook het licht in de emergency room, zaten de mensen achter de, want dan zit je met een kolonel, het is Army Corps, er zit een kolonel. Die mensen achter hem zaten zo tegen ons. Goed dat je dit zegt. Ja, yeah, goed dat je dit durft te zeggen. En de opportunity challenges make the public proud. Ze hebben exact hetzelfde probleem wat wij. Het publiek neemt het voor granted dat het allemaal veilig is. Derde generatie probleem. Hebben we verschillende keren daar gehoord. Wij zijn bezig het publiek steeds meer te betrekken in ons werk en ook mede verantwoordelijk te maken. We zeggen, nou, het zou bij jullie ook echt een enorme goede challenge zijn. Want jullie hebben een goed verhaal. Je hebt het goed onder controle. En dit was wat de kolonel ook zat mee te schrijven. Dit sloeg aan bij hem. Van ja, inderdaad, dit is misschien onze volgende stap. En de laatste wat ik dan wil zeggen is, zij willen niet nadenken wat als de dijken breken. Ze willen er echt gewoon niet over hebben. Ze hebben geld nodig uit Washington. En zodra ze een alternatief in ruimtelijke ordening of in evacuatie gaan noemen, krijgen ze het geld niet uit Washington. Dus ze wilden daar gewoon echt niet over praten. Ja, dat was heel bijzonder. Hadden dat wat politiek ook geprobeerd netjes te vragen, maar je krijgt dan ook een heel politiek antwoord terug en er wordt gewoon helemaal niks over gezegd. Dus jij vroeg dat heel nadrukkelijk, maar heel ontwijkende antwoord. Ja. Ik mag jullie vooral meenemen in wat beeldvorming en wat plaatjes. En dit is eigenlijk het enige plaatje die we ook van de binnenruimte hebben. Rechtsboven zien jullie de ruimte, de crisisruimte zoals ze dat daar noemden. Je ziet de kolonel aan het hoofd en zijn adjunct er direct naast. Het is een vrij donkere ruimte, het is erg bruin, er zit geen daglicht bij. Maar wat ze wel deden was een hele strakke agenda volgen. Dus je ziet daar linksboven zie je het schema, dat begon om 6 uur 's ochtends en dat eindigde om 18 uur 's avonds. En dat is gewoon 12 uur en je doet het er maar mee. Het was wel vrij informeel, behalve dan als ze moesten rapporteren aan de kolonel, want dan was het ook yes sir, I'm going to report to you sir. Dat moeten we misschien hier in Nederland ook nog eens een keer gaan kijken. Wat je linksonder ziet is dat ze natuurlijk heel erg druk bezig zijn met de forecasting. En hoe ziet het verhaal eruit met het weer en met de watersituatie en de waterlevels. Dus die staan ook als eerste op het scherm.
En wat jij zei, Englink, dat is een soort LCMS wat wij hier in Nederland ook gebruiken. Alle informatie komt daar bij elkaar. En daar staat de watermeloen in. En dat is dat schema van groen naar rood loopt. Dat zijn alle mensen die erin staan. Op dag 1 zijn ze nog groen en fris. En in de loop van die 30 dagen, dan zie je ook, je ziet het gewoon letterlijk, want wij waren ongeveer halverwege, zie je dat ze moe worden. En dan wordt het ook rood. En waar ze nu druk mee bezig waren, is om te kijken wat het betekent als de hoogwatersituatie nog zou aanduren. Dan heb je na 30 dagen dat iedereen op dezelfde dag ongeveer stopt. Nou ja, dan moeten ze nu wat gaan nadenken over hoe dat met de shifts gaat doen. En wat jij ook net zei. Wat ze doen is, uit alle hoeken en gaten van de US Army Corps of Engineers halen ze mensen vandaan die weten hoe het werkt. En die kunnen zich inschrijven in een soort vacaturebank op Englink. En dan kunnen ze zich aanbieden. En dan staan ze dus 30 dagen daar te werken voor Memphis. Rechtsonder dat andere beeld, dat is de plek waar ongeveer 12 mensen continu aan het werk is om de informatie te verzamelen. De crisis, de verzamelruimte, het keukentje ernaast. En dat die twee ruimtes, dat met een keukentje, dat was eigenlijk de ruimte binnen. Nou, daar hebben we net wat opmerkingen over gemaakt. Buiten is misschien voor jullie interessanter. Dus daar zijn de rest van de plaatjes ook van. Een aantal van ons is 150 kilometer ten noorden van Memphis gaan kijken in Cairo. Het ligt in de oksel van twee rivieren, de Mississippi en de Ohio River. Daar was in 2011 nogal wat aan de hand. Die beelden daaronder, dat zijn ook de foto's van 2011. Er was een enorme zandmeevoerende wel. Ik weet ook niet hoe ik dat bovenste. Daar zo. En hier heb je de Mississippi. Dus op enige afstand. Het was een enorm ding. Je ziet, hier loopt gewoon een weg overheen. Dat hebben ze toen opgelost door hem op te kisten gewoon met zandzakken. En de boel flink onder water te zetten. Maar er zijn wat mensen nogal moeten evacueren. Het heeft schade opgeleverd. Dus in 2011 stond de US Army Corps of Engineers er eigenlijk niet zo heel goed voor. En daar hebben ze de afgelopen jaren ook gewoon last van gehad. Dat het heel erg lastig voor hen was om proud te zijn op wat zij doen. Omdat ze het eigenlijk in het verleden niet altijd even goed hebben weten te vertellen wat ze deden en waarom het zo'n probleem was. Als je dan kijkt bij het hoogwater, zie je rechts de coupures die gesloten werden. Ik weet niet of veiligheid bij ons op dat moment ook nog wel zo'n duidelijk issue was. Linksboven zie je een wel. Je ziet er wat ijs omheen. Het leek me misschien heel mooi weer en dat was het ook wel. Het was heel zonnig, maar het was extreem koud. Linksonder zie je de experts buiten kijken bij zo'n ontlasting wel, een relief well. Dat zijn pijpen die dus een meter of 30 de grond wel in kunnen gaan, die alle druk weghalen bij het water. En wat jij zegt, er komt gewoon vers water uit, zonder zand. De vraag is of deze goed houdbaar blijven, of ze niet gaan verstoppen na verloop van tijd. Links zie je dat ook, dat is ook zo'n relief wel, een iets kleinere. Grondwater wordt, of het water wordt van diep weggehaald, dus het is wat ijzerhoudend, dus het is wat rood. En dan zie je dat ze daar rechts boven, daar lopen wij het gebied in, vanuit de Mississippi lopen we naar beneden. En daar hebben ze een steunberm aangebracht, zodat de plekken waar het voorheen ook allerlei zandmeevoerende wellen waren, die zijn daar niet meer, maar die zitten nu daar. Dus dit hele bos, dat is wat hierachter zit, zeg maar. Nou ja, je ziet hier dat er behoorlijk wat water uitstroomt. En dat zie je echt met een flinke snelheid ook stromen. Het was ook warm water, dus het was behoorlijk koud. En als je dat water erin, je hand erin steekt, dat was nog steeds koud, maar relatief warm. Maar wat ze ook gewoon doen, is opkisten van wellen met zandzakken, zoals wij dat hier in Nederland ook doen. Dit is een van de mooiste foto's, denk ik. Ook een hele grote collectie van zandmeevoerende wellen. Je ziet hier de vlaggetjes bij staan. Hier je ziet ze oranje en geel. Maar je ziet hierachter ook nog een heleboel. En dat is hun grootste risico, de zandmeevoerende wellen en de piping. Ze zijn niet zo bang over het eroverheen lopen, maar ze zijn vooral bang voor de zandmeevoerende wellen. Dat heeft bij mij in ieder geval vooral heel veel indruk gemaakt. Afschuivingen van dijken, ja, ach, hè, dat kan gebeuren. Daar werd dus niet zo heel erg warm van. Ook niet zo koud van. Dat gaan ze na een tijdje wel weer repareren en herstellen, maar dit is niet hun grootste angst. We zijn op de plek geweest waar ze vooral alle noodmaterialen verzamelen. Dat was een loods, linksboven, de zandzakken, alles lag daar. Links in het midden zie je de trekkerpompen. En in het midden, en dat vond ik nog wel een opvallende, ze hebben daar de trekkerpompen. En wat we in Nederland nog wel kennen, tenminste ik ken dat, dat verbind je dan met allerlei stalen pijpen erachter. Ze doen dat daar met een soort landbouwplastic, waar het water gewoon doorheen stroomt. En dat kan je echt zo oprollen en dat kan je zo neerleggen en dat ligt in een paar minuten ligt dat er. Dus dat is wel een heel mooi voorbeeld. Rechts is ook nog wel een aardige. Dit waren onze begeleiders trouwens, die ons overal mee hebben, naartoe hebben genomen. Wat ontzettend fijn was dat ze de tijd hebben genomen ons mee te nemen. En hier zie je iets heel bijzonders. Dat is een apparaat dat explosieven mengt.
twee soorten explosieven, die werden dan gewoon daar bij elkaar gemengd. En dan krijg je daar het mengsel eruit wat je nodig hebt. En dat zagen we ook terug op de boot de Mississippi, die we hier hebben bezocht. Die de Mississippi ook afvaart om te kijken wat de kwaliteit is van de dijken. En daar lag daarvoor een ponton met dit soort apparaten erop en explosieven ernaast. Werd wel beveiligd, er stond de sheriff bij. Maar we konden er vrij dichtbij komen. Maar zij stonden dus helemaal klaar om ergens een levee, ergens een kering te gaan opblazen. Omdat dat misschien beter op die plek kan dan dat hij op een ander moment ergens anders knalt. Het was indrukwekkend. Wat gaan wij doen? We hebben nog veel meer plaatjes, maar we hebben niet meer tijd. Ik weet niet waar nu de reactie in één keer vandaan komt. Ik ook niet. Wat wij gaan doen, is wij gaan gewoon door met onze kennisuitwisseling. We hebben hier ontzettend veel van geleerd, wat we al zeiden. We doen het heel weinig in het echi. En dat is op zich heel mooi, maar we oefenen het vooral in het droge. Hier kunnen we meekijken en we zijn zo welkom, hebben ons zo welkom gevoeld dat we dat ook graag terug doen. We gaan het delen met jullie, met allerlei andere partijen, met Verenigd Koninkrijk en weer terug ook naar de Amerikanen. We gaan zoeken naar nieuwe mogelijkheden die er zijn, want we lopen echt tegen precies dezelfde dingen aan. Dus het is echt niet anders daar dan dat we dat hier doen. We gaan elkaar uitnodigen bij bijeenkomsten. En een van de delen waar ze ook wel interessant vonden, is de oefeningen die we de komende jaren gaan doen bij de Hedwige Postpolder. Daar hebben we het gisteren uitgebreid over gehad, ook met onze Belgische collega's. Daar gaat een hele mooie tuin ontstaan om allerlei zaken te proberen. Laatste foto, laatste sheet. Ons laatste afscheid bovenop de toren van het US Army Corps of Engineers. Echt op zijn Amerikaans, kolonel in de midden, een paar vlaggen ernaast. De Mississippi op de achtergrond. Ik denk dat ze 100 foto's hebben gemaakt, nou, ongeveer. Rechtsboven zie je Bart die eventjes een hand krijgt van de kolonel. Die denk ik oprecht blij was met wat we deden. En we hebben allemaal een Certificate of Appreciation gekregen. Dat hebben wij misschien als persoon gekregen, maar daar zit wel onze organisatie achter. Dus daarmee is ook gewoon alle partijen die aanwezig zijn en de Nederlanders zijn bedankt voor het feit dat we daar hebben meegekeken. Nou, als laatste, die visie van ze, die geldt net zo goed voor ons als voor hen. Die hangt daar groot bij het US Army Corps of Engineers op de muur. Wij willen het beste team zijn, engineering team in dit geval. Dat we werken met onze partners en dat we zorgen voor innovatieve oplossingen en dat we daarmee de kwaliteit van leven in onze regio verbeteren vandaag en morgen. En ik denk dat ze dat in dit geval ook heel graag samen met ons deden. Applaus, dank je. En jij vroeg je af waar het groezemoes vandaan kwam. Ja. Ik denk dat hier zitten allemaal mensen die zijn waterkering beheerders. Ja, ja, oh ja, hoezo? Zijn de hele dag bezig met zorgen dat hij niet doorbreekt. En jullie laten hier explosieven zien waarmee ze opgeblazen kunnen worden. Ja. Dus dat is denk ik een dingetje als ik hem zo aflas aan het moment. We hebben nog tijd voor twee vragen. En dan weet je, dat gaat van onze koffietijd af. Maar volgens mij was het een fantastisch verhaal. Dus. Vragen. Iedereen wil gewoon lieve koffie dan jullie. Dan mag ik een vraag stellen. Jij mag een vraag stellen, Bart. Nou, we hebben dat team in noodtempo samen moeten stellen, 7 mensen. Maar eigenlijk zou ik voor een volgende keer, want die Amerikanen zeggen, jullie zijn gewoon weer welkom bij Volgende Hoogwater. Dit is gewoon echt. Dus eigenlijk zou ik veel grotere pool van mensen willen hebben, waarvan we kunnen zeggen, wie is bereid gewoon in 4 dagen tijd zijn koffer te pakken en dan af te reizen. Dus. Gewoon een uitnodiging voor mensen. Er is een geweldige kans om ervaring op te bouwen. Het liefst heb ik een mooie mixteam van ervaring en juniors die zeggen van nou, laat mij dat ook maar eens een keer ervaren. Dus meld je aan bij onze samenwerking Crisis Expertise Waterkeringen. Ja. Daar gaan we dat allemaal coördineren. Oké, okay, mooie oproep denk ik. Ja, we hebben 1 vraagje nog. Ik ben Esther Dieker, ik ben omgevingsmanager waterveiligheid inmiddels bij Arcadis, maar 5 jaar voor de waterschap gewerkt. Jullie stipten het net al even aan, maar wordt daar aan iets als omgevingsmanagement en communicatie gedaan? Want dit is allemaal uitgestoken vanuit ingenieurs, hoor ik. Ik heb zelf ook ervaring in Amerika, jullie verhaal van we mogen echt niet praten over als de dijk misschien breekt. Maar wordt er ook naar andere dingen als echt techniek gekeken. Ja, ja, ja. Ja, nee, hun communicatieafdeling is heel professioneel. Ze hebben in 2011 geleerd dat ze oldschool waren. Dat ze dachten dat ze alles wel via berichten doen. Nu doen ze alles via Facebook, Twitter, et cetera. En een voorbeeld, hier kwam een beetje verkeerde mediaberichtgeving. De Stentor en zo begingen zeggen dat wij daar waren om te adviseren. Ik zeg het tegen een communicatieadviseur. En binnen een uur hadden we een gezamenlijk statement waarom we hier waren. En dat delen ze meteen op Facebook. Dat hebben wij nog ineens gedaan, hè? Dus wij zijn daar weer bescheiden in. Ze hebben meteen op Facebook gezet. Iedereen mag weten waarom de Nederlanders hier zijn en wat we hier doen. Dus zij gebruiken
juist net communicatie heel erg om de burger te informeren. Nou, dan wil ik de volgende keer wel mee. dan wel. Nou, volgens mij goed. Dankjewel, Marjan. Dankjewel, Bart, voor jullie bijdrage.